In deze video bespreken we het geriatrisch assessment. Dit is het uitgebreide onderzoek dat onder andere door de specialist ouderengeneeskunde wordt uitgevoerd om een kwetsbare oudere in kaart te brengen. De aandoeningen en problemen van deze kwetsbare ouderen worden tijdens dit onderzoek geïnventariseerd en gediagnosticeerd. Het doel van het uitgebreide onderzoek is om zo passende, doelmatige en gewenste medische zorg aan kwetsbare ouderen te leveren, waarbij kwaliteit van leven en zo zelfstandig mogelijk leven de rode draad zijn. De doelgroep is de kwetsbare oudere patiënt die zich kenmerkt door een hoge leeftijd in combinatie met lichamelijke ziektes, polyfarmacie, verminderde mobiliteit, sociale problematiek en of geriatrische syndromen. Het onderzoek is uitgebreid, omdat achteruitgang bij ouderen meestal niet wordt veroorzaakt door één ziekte of één probleem, maar door verschillende problemen tegelijkertijd. Daarnaast kunnen klachten op één gebied ertoe leiden dat een patiënt ook op een ander gebied achteruit gaat. De specialist ouderengeneeskunde krijgt door het geriatrisch onderzoek een totaaloverzicht van de gebieden waarop de oudere kwetsbaar is en kijkt naar het verband hiertussen. Het geriatrisch assessment wordt afgenomen bij een nieuwe opname, een consultatie en bij nieuw ontstaande complexe problematiek of achteruitgang. Het geriatrisch assessment bestaat uit het inventariseren van de medische voorgeschiedenis, de afspraken rondom advanced care planning, zoals wilsverklaringen, afspraken over gewenste of ongewenste medische behandelingen en het reanimatiebeleid. Daarnaast kijk je naar de huidige medicatie, waarbij je de zelfredzaamheid beoordeelt, gemak van toedieningsvormen, therapietrouw en wijze van aanlevering. Het volgende gedeelte bestaat uit de anamnese. Voor het afnemen van de anamnese kan gebruik gemaakt worden van het SFMPC-model. We gaan dit stapsgewijs bespreken. Somatisch. In een speciale anamnese worden de belangrijkste klachten en symptomen geïnventariseerd en in de tractusanamnese worden alle tracti uitgevraagd met specifieke aandacht voor problemen rondom intake van vocht en voeding, incontinentie, vallen, pijn, middelenmisbruik, intoxicaties en allergieën. Functioneel. In de functionele anamnese wordt er gevraagd naar de algemene dagelijkse bezigheden, zoals aan- en uitkleden, wassen, eten, maar ook de instrumentele activiteiten in het dagelijks leven, zoals maaltijdvoorbereiding, koken en boodschappen doen. Daarnaast kijk je naar de mobiliteit en hulpmiddelengebruik bij lopen en het maken van transfers. Maatschappelijk. In de sociale anamnese vraag je naar sociale contacten, daginvulling, eenzaamheid en het zorgsysteem zoals de mantelzorger. Psychisch. Hierbij vraag je vooral naar de cognitie, de stemming en het slapen. Communicatief. Hierbij vraag je naar visus en naar gehoorproblemen. Bij cognitieve of psychiatrische stoornissen, bij neurologische aandoeningen en bij hardhorendheid is een hetero-anamnese een waardevolle aanvulling. Een psychiatrisch onderzoek vindt alleen plaats bij vermoeden van cognitieve of psychiatrische problemen. Het lichamelijk onderzoek bestaat uit een algemeen lichamelijk onderzoek, een neurologisch onderzoek en een functioneel onderzoek naar houdings- en bewegingsapparaat, mobiliteit, sta- en loopfunctie en transfers. Aanvullend onderzoek verricht je alleen op indicatie. Een persoonlijk behandelplan wordt opgesteld met doelen en acties. Ook hiervoor wordt het SFMPC-model aangehouden. Dit persoonlijke behandelplan wordt ook besproken met patiënt en de vertegenwoordiger. Hier volgt de take-home message. Het geriatrisch assessment is het uitgebreide onderzoek om een kwetsbare oudere in kaart te brengen. Hiermee worden aandoeningen en problemen geïnventariseerd en gediagnosticeerd. Het resulteert uiteindelijk in een persoonlijk behandelplan volgens het SFMPC.